Friesland is water. Altijd geweest. En het is ontstaan vanuit het water, het grootste deel. Niet alleen de kleigebieden, maar ook het veen. En ja, het heeft sterke banden, vooral met het binnenwater. Maar op een aantal plaatsen, en zeker op die eilanden, is er een hele sterke relatie met het water van de zee. Het gekke is dat met de aanleg van die dijken, eerst daarvoor had je de terpentijd vanaf 500 voor Christus ongeveer tot zo'n beetje 1000 na Christus. Dan begint men met het aanleggen van dijken en dan wordt dat kleiland wat ooit vanuit de zee ontstaan is, dat wordt dan afgesloten van de zee en dan zie je steeds meer oriëntatie op het binnenland. Wat verder landinwaarts in het kleigebied, in de omgeving van Wommels en Tsum. Daar is het begonnen, maar dat waren kleine bedijkingjes. Maar op een gegeven moment dan komen de doorlopende bedijkingen tot stand. En dan wordt eigenlijk dat hele westen van Friesland, dat hele kleigebied, wordt door één grote omringdijk, wordt dat van de zee afgeschermd. We hebben hier grote stormvloeden gehad. Allerheiligenvloed van 1570. In 1717 is hier ook behoorlijk schade aangericht. De kerstvloed van 1717. En 1825, maar daar was de grootste schade in principe in het zuidwesten van de provincie. Omdat de wind zuidwestelijk was en vanuit de Zuiderzee heel veel opstuwing was. Maar naar verhouding zijn hier niet eens veel overstroming geweest. Dijken werden hier ook heel goed onderhouden. En dat is vanaf de 16e eeuw heeft dat plaatsgevonden. En dat hele Friese dijkenverhaal is natuurlijk de naam van Caspar de Robles verbonden. Dat was de Spaanse eerst luitenant stadhouder en later stadhouder van de noordelijke provinciën. En die heeft na die stormvloeden van 1570, 1574 de bevolking min of meer gedwongen om die dijken te herstellen. En die heeft ook, dat in 1533 was er al een voorschot opgenomen, maar toen is er ook organisatorisch is het geregeld dat het achterland ook dijkplichtig was en meehielp aan het herstel en onderhoud van die dijken. Dit is echt een plek die altijd iets met water heeft gehad. Het zit gewoon in je genen.